hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Er is 1 bemanningslid van het neergestorte Amerikaanse gevechtsvliegtuig in Iran gered door Amerikaanse troepen, meldt CBS Nieuws. Hij is nog in leven en krijgt nu medische behandeling. Er zaten in het F-15-toestel 2 personen, de zoekactie naar de ander loopt nog. Iran loofde al een beloning van ongeveer €52.000 uit voor het vinden van Amerikaanse piloten. Iraanse staatsmedia en presentatoren roepen alle burgers op om de piloten te vangen en daarna levend over te dragen aan de autoriteiten. De Amerikaanse president Trump wil volgend jaar $1,5 biljoen aan defensie uitgeven. Dat is een stijging van 40%. Het budget is bedoeld voor aanvulling van voorraden, uitbreiding van de marine en de bouw van het Golden Dome raketafweersysteem. Om dat allemaal te betalen stelt Trump bezuinigingen voor op huisvesting, sociale diensten, gezondheidszorg en de NASA. Het voorstel geldt voor het fiscale jaar dat in oktober begint en het hoeft niet volledig door het Amerikaanse congres te worden overgenomen. De gietwals van Tata Steel in IJmuiden wordt uiterlijk morgenmiddag uitgezet vanwege te hoge uitstoot van kankerverwekkend chroom 6. Die direct sheet plant blijft dan uit totdat de uitstoot onder de wettelijke norm ligt. De GGD onderzoekt ondertussen de effecten op de omgeving. Chroom 6 kan bij blootstelling kanker, longziekten en luchtwegallergieën veroorzaken. De gietwals verwerkt jaarlijks 1,4 miljoen ton staal. Dat is ongeveer een vijfde van wat Tata Steel in IJmuiden in een jaar produceert. En huizenkopers moeten eerder duidelijkheid krijgen over funderingsproblemen, zegt de vereniging Eigen Huis. Want sinds 1 april staat er wel een funderingsscore in het taxatierapport, maar de kopers zien die pas na het tekenen ervan. Met alle risico's op onverwachte kosten of problemen met de financiering. Volgens de vereniging is er veel onwetendheid over funderingen bij kopers en verkopers. Eigen Huis wil daarom eerdere informatie en een voorbehoud in het koopcontract, maar ook beter oplettende makelaars en kopers. Het weer vanavond en vannacht bewolkt met kans op regen of motregen en aan zee en in het Waddengebied mogelijk mist. Het is vannacht een graad of 8 bij een matige tot vrij krachtige westen tot zuidwestenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Tell me I'm wrong, but you look like you're looking for somebody to drink with. The way that you're laying up against the bar. Tell me I'm wrong, seems like you wanna know what my name is. Babe, it's Mr. Never Break Your Heart. Mr. Want You in My Arms. You can tell me I'm crazy for trying to turn a one-night thing into more. Tell me it's the 80 proof that I've been sipping on, making me think I might be in love. If you're thinking you're too good for me, then you'd be right. But we got something between us going on tonight. You can't tell me I'm wrong. Tell me a song and I'll get the jukebox queued up playing. 'Cause I know a Brooks and Dunn girl, no mistake. And I know a fire when it's burning, a kiss when it's turning to two. Tell me I'm crazy for trying to turn a one-night thing into more. Tell me it's the 80 proof that I've been sipping on, making me think I might be in love. If you're thinking you're too good for me, then you'd be right. But we got something between us going on tonight. You can't tell me I'm wrong. You can tell me you ain't staying the night, but you can't tell me it ain't crossed your mind. You can tell me that we're moving too fast, but you can't tell me you ain't loving that crazy for trying to turn a one-night thing into more. Tell me it's the 80 proof that I've been sipping on, making me think I might be in love. If you're thinking you're too good for me, then you'd be right. But we got something between us going on tonight. You can't
Luke Combs en Can't Tell Me I'm Wrong, zijn nieuwste plaat. In Lucas Neer op RTV Maastricht. Van harte welkom op deze Goede Vrijdag 3 april 2026. En wij gaan er weer 2 uurtjes tegenaan voordat het paasweekend voor de deur staat. Vandaag 2 gasten te gast, waarvan er nu eentje per direct aan tafel aanschuift. Dat is Lenny. Lenny, leuk dat je weer bent. Ja, goedenavond. Leuk er weer te zijn. Het is 2 jaar geleden uit mijn hoofd dat je hier was. Ja, klopt. Ook rond de paastijd was dat volgens mij. En deze keer heb je meegenomen Sjoerd, je gitarist. Ja, gitarist en vriend en... Kameraad. Kijk, kan allerlei dingen. En nou ja, goed, je zit hier niet voor niks, Lenny en Sjoerd. Want er is natuurlijk onlangs een nieuw album uitgekomen. Dat op naam van Lenny Vullings. Destijds schoof je nog aan onder de naam Bente Krollen. Dat klopt. Over die transformatie moeten we het misschien maar eens hebben, deze uitzending. Maar eerst even, ja, het nieuwe album. Ja, het is wel echt een volgende stap voor jouw muziekcarrière, heb ik het idee, hè? Ja, absoluut. Ja, het is inderdaad onder eigen naam. Bente Krollen was toch ook een pseudoniem om een beetje te koekeloeren, kijken wat het allemaal is. En nu onder eigen naam met een volle band gewoon een rockplaat uitgebracht. Ja, en echt een volle band en ook volle platen zijn het eigenlijk ook. Tuurlijk had dat eerst een singer-songwriter stijl ook zijn eigen ding en dat klonk ook gewoon hartstikke goed. Maar dit echt in stijl van met een volle band heeft het wel echt een volgende stap gezet, denk ik. Althans, dus gaan we daar natuurlijk de komende 2 uren naar luisteren. Ik vraag me dan wel af, Sjoerd, wanneer ben jij eigenlijk in dit proces erin gefietst? Hoe lang ken je Lenny al en wanneer hebben jullie dit dan echt samen zijn gaan aanpakken? Het proces vanaf het begin. Ik was de eerste, volgens mij, die Lenny had geappt om te vragen van, of we er iets van gingen maken. Maar Lenny ken ik al. Ik ken Lenny nu al meer dan de helft van mijn leven, denk ik. Sinds dat we 12 zijn. En dat klikte meteen. Eerst gebond op zaken als de Big Lebowski en muziek. Ik denk heel jong. Dus zo is dat eigenlijk begonnen. Veel muziek gemaakt op school eigenlijk. En zodoende kwam dit project een beetje, wat Lenny's kindje ook al echt is. En daar heeft hij mij eigenlijk direct in betrokken. En daar heb ik altijd heel erg mijn best voor gedaan om hem zo goed mogelijk te helpen daarin. Ja, ik wilde een band. Producer benaderd van, hey, ik wil die band gaan doen. Wat zijn handige stappen? En die producer zei, nou, zoek eerst maar even de band bij elkaar. Ik dacht, nou, als ik een band bij elkaar ga doen, dan wil ik dat Sjoerd gitaar speelt. Zo simpel is het. Ja, nou ja, dat is alleen maar goed natuurlijk als je goede muzikanten in je omgeving hebt. En oorspronkelijk uit Horst, Lenny? Ik wel, Sjoerd... Uit Bakel. Uit Bakel, okay. Ja. Dus vandaar, Bakel. Maar uiteraard, dat wisten we al van Lenny, omdat hij al eens eerder te gast is geweest bij Lucas Neer. We proberen natuurlijk altijd even de regio ook aan te stippen. Maar bij jou weten we natuurlijk als geen ander dat het ook Limburg is. Want ja, het is ook gewoon een hele Limburgstalige album. Gans en Horster, Jan. Ja. Gans en Horster. Dus daar heb je dan toch wel aan vastgehouden, toch? Absoluut, ja. Dat is gewoon de stijl die je maakt. Maar dus het hele plaatje eromheen, daar echt wel... hoe lang mee bezig geweest dan in totaal tot dat album er uiteindelijk was? Nou, van conceptie, vanaf dat ik de producer benaderde. Ik had wat nummers liggen en ik wilde een nieuwe plaat maken. En bij alles voelde ik, dat moet met een band gebeuren. Mm-hmm. Dus wel een beetje van conceptie tot opname een half jaar, denk ik. Oké. Dus inderdaad, muzikanten bij elkaar geraapt. 5 keer gerepeteerd, 4 try-out shows gedaan, 3 dagen in de studio, of 4 dagen in de studio. 4 uiteindelijk. 4 dagen in de studio, ja. En toen was het klaar. Ja. Een halfjaartje. En dan kunnen we het nu onder andere gaan draaien in deze show van Lucas Neer. Dat gaan we dan ook zeker doen. Maar eerst beginnen we met Ella Langley. Wine by the glass, not by the bottle. She ain't stuck on the past, ain't worried about tomorrow. She's a lover, a mother, a sister and wife. She rolls over in the morning to the love of her life. Only smokes one on vacation, says just what she thinks. She don't need validation or much of anything. I just wanna be her so bad, it hurts so bad, it hurts so. I just wanna be her, I just wanna be her. I just wanna be her so bad, it hurts so bad, it hurts so. I just wanna be her, I just wanna be her so bad. It hurts so bad. She knows being rich is just a state of mind. She stays talking to Jesus, calls her mama all the time. She don't over embellish. If she says it, then it's true. I don't mean to sound jealous, but what could I do? 'Cause I just wanna be her so bad, it hurts so bad, it hurts so. I just wanna be her, I just wanna be her. I just wanna be her so bad, it hurts so bad, it hurts so. I just wanna be her, I just wanna be her. Don't want all this drama, give me some real. Trade my
hurts so. I just wanna be her. I just wanna be her. I just wanna be her so bad it hurts so bad it hurts so. I just wanna be her. I just wanna be her. Don't want all this drama. Give me some real. Trade my heart. Walk one in her heels. Take all my money. Everything I have. I just wanna be her. I just wanna be her so bad. It hurts so bad. I just wanna be her. I just wanna be her so bad. Yeah, it hurts so bad. Je luistert naar Lucas on Air. Square bills, flatbeds, clothesline sunsets, sky blue, barn red. Wind chimes, front porch, good dogs, wood floors, work boots, open doors, and miles of John Deere green. Freedom far as I can see. The road to run and room to breathe. That's who I am and I'll always be. Caught up in a country, the only way I wanna be. Somewhere where the road ends, out there where the creek bends. That's where you can find me. Within fields of gold and cotton rolls that never ending sky. That take it slow, easy road, man, that's life. Caught up in the country. Just look at them stars. Must be a billion of them. Just doing their thing, right where God put them. If this ain't heaven, it's halfway there. You can feel it in the air. Caught up in the country, the only way I wanna be. Somewhere where the road ends, out there where the creek bends. That's where you can find me. Within fields of gold and cotton rolls that never ending sky. That take it slow, easy road, man, that's life. Caught up in the country. Caught up in the country. If I have it my way, I'll stay. Caught up in it, caught up in it. Somewhere where the road ends, out there where the creek bends. That's where you can find me. Within fields of gold and cotton rolls, that never-ending sky. That take it slow, easy road, man, that's life. And miles of John Deere green. Freedom far as I can see. The road to run and room to breathe. It's who I am and I'll always be. Rodney Atkins en Caught Up in the Country in Lucas on Air op RTV Maastricht. Bijna 7:15 alweer en een hoog tijd om een eerste plaat van Lenny Vullicks te gaan draaien. En dat is dan de eerste plaat van het album Tussen Roem en Piepschoen. Ja, mijn Limburgs, zoals je weet, Lenny, is niet zo goed als dat voor jou. Al helemaal als het aankomt op de eerste naam van de plaat, die ga ik aan jou overlaten. Is het, als het aan meeloogt, dan bracht ik het dakum lieg. Kijk, dat kan ik je niet aandoen. Maar het is wel een heel gaaf album. Wat dus zeer recent is uitgekomen. 28 november. En er staan 10 nummers op. En we hebben nog een paar primeurtjes doorgestuurd. Dus dat is ook nog wel leuk overigens. Jullie hebben de instrumenten overigens ook nog meegenomen. Dus kunnen ook een paar nummers daarvan live gaan spelen. Nou, dat gaan we dan ook zeker doen. Maar eerst even over het album zelf, Lenny. Het is dus echt volledig geproduceerd met een band. Maar misschien als we even naar de inhoud kijken. Wat beschrijf je met het album? Wat is het verhaal erachter? Ik denk, als we een verhaal moeten aanstippen in het album Tussen Roem en Piepschoen. En dat is in zekere zin een verlimburgsing van tussen kunst en kitsch. Oké. Op een bepaalde manier. Want ik weet niet zo goed, toen ik hieraan begon, waar het heen zou gaan. Toen zeker met de eerste demo's, dat waren gewoon wat liedjes die ik had liggen, er zat geen plan achter. En ik heb besloten om me daar wel aan over te geven en het gewoon te doen. Gewoon een band beginnen, gewoon een plaat opnemen, gewoon om te bewijzen dat het kan. Mm-hmm. En waar die nummers dan eindigen, is denk ik niet de juiste vraag. Of waar het dan heen gaat. Maar het gaat er juist om dat je het doet. En dat je je kunt overgeven aan zo'n energie en aan de kunst.
en aan de liefde daarvoor en van de liefde in het algemeen. En waar zich dat dan afspeelt is een tweede, als je je maar mee laat trekken, dat je je mag laten meeslepen door de energie van het maken en het, en al die mooie gevoelens daaromheen, weet je. Dus in andere woorden, je hebt gewoon heel veel plezier aan gehad om dit album te maken. Ja, en absoluut. je bent gewoon aan begonnen en kijk wel wat schipt van. Ik denk dat het belangrijk is dat je gekke, freaky, fantasierijke dingen een weg laat gaan. En dit album is daar het resultaat van geworden. Het gewoon doen. Hoe heb jij het album zien groeien door de jaren of door de tijd heen dat hij hiermee is bezig geweest, Sjoerd? Nou, vooral ook in de dynamiek met de groep. We kenden elkaar allemaal niet echt heel erg goed op het begin. Lenny kende natuurlijk al een aantal gasten. En repetitie bij repetitie werd dat steeds leuker en steeds creatiever. En iedereen bracht zijn eigen stukje in. En dat hoor je wel heel mooi terug in de muziek. In de nummers, dat iedereen zijn eigen handtekening eronder heeft gezet. Het gaat echt om het spel, weet je. Het spelletje, met elkaar vertrouwen. En dat was ook een beetje de bedoeling toch wel van de sound die je hoort op het album. Dat je dat spel hoort, dat speelse. Het spontane. Het gewoon doen. Ja, dat. Nou, je mag hem dan zelf aankondigen, nogmaals, in het Limburgs, Lenny. Dit is het eerste nummer van de plaat en het nummer heet Als het aan meeloogt, dan brocht ik het daken lieg. Ons mam zei gruts toen hij amper kon staan. Ze haaien een engel in vlammen zijn opgaan. Zijn ogen bevroren, zijn schouders kraakten. En een harp speelde zacht toen hij het vuur zakte. Hij klonk als de wind hoe de nacht gedicht. Hij had een vreemd en vreselijk gezicht. En hij had mijn ganse leven uitgelicht. Nou, ik had het keer gezien, destijds in mijn weg. En als er dan mee loopt, dan bracht ik de dag in mijn leven. Ik zette me neer met pen en papier. Ik schreef voor een leed op de moor. En het ging over hoe ik mee aan oog verloor. Met een kop in de nek lachte deur in ook keel. Het was over, het decor veel. Een scheermes in haar handblok gaat sensueel. Wil de revanche te leiden, of ziet het weg te verleerd? Want als er dan mee loopt, dan bracht ik de dag leer. Mijn ganse hart heb ik voor ogen gespaard. Maar bespaar me, oh het is niet wat het ligt. Want de leeft maakt blind voor wie nee doet zien de kijkt. De leven danst op klump en de leven danst op turf. Op graven danst de leven zich muf. En wie leefde laat snel zien wat ik durf. Deze zuilenheer die in de gans angere heer. En als ze dan mee loopt, dan bracht ik de taak leer. Dat is dan de eerste plaat van Lenny Vullings die we gedraaid hebben. En er komen er nog veel meer aan, want er staan dus 10 nummers op dat album. Maar jullie kunnen ze ook allemaal live spelen, maakt niet uit welke dit is. Kan allemaal. Nou, dat is wel eens een fijne luxe, dat we gewoon met de flow kunnen gaan en kijken we wel welk nummer we spelen. Het gaat ook helemaal goed komen dan. Maar eerst nog even daarop terugkomen, Lenny, op het hele feit dat, je bent dit album dus met een redelijk open mindset aangevlogen, dat mag duidelijk zijn. Maar van waar dan toch nog die switch naar Lenny Vullings, naar je eigen echte naam terug? Want het was eerst dus Bente Krolle. Ja. Maar nu is het besloten om toch maar Lenny Vullings te doen. Ja, dat was een hele gevoelskwestie eigenlijk. Het is toch, ik ben Bente Krolle begonnen onder het pseudoniem. Ook misschien een stukje veiligheid. Ik had nooit gezongen, ik had nooit gitaar gespeeld.
En je gaat in een Horster dialect jezelf wel echt bloot opstellen, weet je. Ja. Je gaat toch wel poedeltje naakt. En dat is eng. In het begin, vond ik althans. En dat pseudoniem gaf een beetje veiligheid. En nu was ik daar wat comfortabeler in geworden. En ik merkte dat pseudoniem begon ook echt een eigen mens te worden op een gegeven moment. En ik dacht, ja, dat wordt een karaktertje, wordt een typetje bijna. En juist de muziek die ik wilde maken werd heel anders dan dat typetje. Dat typetje was toch heel landelijk nog. En dat ben ik eigenlijk helemaal niet. Dus het voelde heel logisch om van dat pseudoniem af te stappen. En ook omdat ik me stukken comfortabeler voelde met mijn muziek, met mijn stem. En ja, toch die sprong wilde wagen. En gewoon er vol voor wilde gaan. Dacht ik, ja, dat is heel logisch om het onder mijn eigen naam te doen. Eigenlijk gewoon, ik durfde het. Dus zo simpel is het. Nee, ja. dat is ook een geduldskwestie. Maar wat het uiteindelijk het beste mee voelt, dat is alleen maar goed. Maar het is me natuurlijk wel opgevallen hoe dat allemaal is gegaan. En je moest dus een band bij elkaar schrapen om dat album op te nemen. Hoe heb je dat dan aangepakt? Dus, er was een producer in Horst, Bart Lomme. En Bart is een fantastische man. En ik ken Bart al best wel lang. En ik had Bart gebeld. Want hij had een paar platen geproduceerd die ik heel tof vond. Met een hele organische sound. En dat zocht ik. Ik wilde een organische band maken die samen muziek maakt. En dat je dat echt kunt horen. En Bart was daar een man voor die dat kon regelen. Dus Bart gebeld en zei Bart, nou zoek die band bij elkaar. Nou, ik wilde met Sjoerd spelen, dat had ik al gezegd. Dus dat was gewoon de meest logische. Als Sjoerd het niet had gedaan, weet ik niet of het überhaupt was gelukt. En er was een bassist uit Horst, Gerard, die kende ik goed. Of niet goed, maar ik kende Gerard. En Gerard is echt een briljant bassist. Dus ik vroeg of hij het wilde doen en hij wilde instappen. En drummer en toetsenist was nog wel meer gepuzzel. Maar het is eigenlijk vooral, wie wil het doen? Ja. Weet je, ben jij een drummer die lekker mee kan spelen, eigen creatieve ideeën heeft en ja, gewoon lol wil trappen? Dan ben je welkom. En zo zei, ja, eigenlijk, ik vroeg ze, zij zeggen ja en dan heb je eigenlijk mijn vertrouwen al. Als je het wil doen, dan kom erbij en dan kijken we waar het heen gaat. Gewoon op deuren gaan kloppen en kijken waar het bij uitkomt. Ja. Een goede aanpak daarbij zeker. Ja. En nou goed, dan gaan we zo meteen maar eens haaientanden draaien. Of misschien dat jullie die kunnen spelen. Maar eerst Miranda Lambert. Giving
Miranda Lambert en Bluebird in Lucas Onair op RTV Maastricht. Het wordt tijd voor het eerste optreden van Lenny. Hij heeft zijn gitaar erbij gepakt. Gaat Haaientanden live spelen. Voordat je dat gaat doen, Lenny, korte toelichting. Waar gaat dit nummer over? Dat weet ik niet zo goed. Dat weet je niet zo goed? Nee. Moeten we gewoon luisteren naar de tekst? Ik denk het wel. Nou, dat is lekker duidelijk antwoord. Maar dan zou ik zeggen, take it away. Nee, alsof in het achterveld en Amos had een nieuwe boombox besteld. Het podium is een knalrode holyton. We kunnen losgaan. En in de bosbrand griep ze er kans. Ze deed de Tibetaanse tempeldans. Mentoes op de bank vrucht, hoe besteed het? En krijg zo hier dit. En in een vliegtuig boven Lissabon het men de zuurstofmaskers hem gedaan. Het beest baant zich weg naar een zalte krater in het zwarte water. De glijbaan eindigt op het golfgetij. Zeemermin en een kinder mij. Hij zet zich schrap en hij duwt de ogen toe. En de uitkomst zij zo. Iedereen het vaste mythes gehuurd. De hemel hadden ze met goud geplamuurd. En de dood ruikt er naar koffie en naar oliven. Je wilt er altijd blijven. Maar geduld, het is een schone zaak. Je komt er ooit wel op hoe doe je gemaakt. Je wacht maar, je hoort de engelen zingen. Als de tijd gaat dringen. Met de klap van uw verse verstand zie je in hoe eerst de auto belandt. De doorremen met onthalte regels en kieken naar spiegels. Dank. Kijk. Eerste optreden van Lenny zit erop, maar er komt nog veel meer aan. En geen zorgen, dat kan natuurlijk hier in Lucas Onair. Heb je vragen aan de gast hier aan tafel? Laat het vooral weten via 06 1304 8885. Hier is Morgan Wallen. Sounds like that.
Go on in. Me en Lucas Nair op RTV Maastricht. Precies 7:30 en dat komt goed uit. Want we gaan het nog flink wat muziek draaien van Lenny Vullings. En ook Sjoerd die daar in zijn stijl natuurlijk en zijn werk in heeft meegewerkt. Maar voordat je net ging spelen, natuurlijk de plaat ging spelen, gewoon geen enkel verhaal bij zo'n plaat. Waarom? Nou, ik denk dat er wel een verhaal in zit, maar soms... ik zeg het best vaak tegen Sjoerd, soms zijn nummers slimmer dan dat jij bent. En dan zet je het op papier en dan heb je de muziek en dan is het er. En dat nummer is er. En of jij het op papier zet of niet, dat maakt dan eigenlijk niet uit. Soms schrijf je een nummer met echt een concreet plan en dan laat je daarin leiden. En soms dan ontstaat het gewoon. En High dan is zo'n voorbeeld van... Ik heb wel een idee waar het over gaat, of ik heb er een goed gevoel bij. Mm-hmm. Maar ik denk, de tekst is tamelijk cryptisch op sommige stukken. Maar ik denk dat de emotie er wel in zit. En ik denk dat het een nummer is wat een eigen interpretatie moet hebben. En niet iets wat ik daarbij moet zeggen. Ik heb Lenny wel eens gevraagd, waar gaat dit nummer over? En dan gaf Lenny het antwoord, ja, waar gaat het over? Waar gaat het over? Het is een verhaal. En dat moet verteld worden. Het is iets wat in je zit. En dat zie je wel heel erg bij Lenny's muziek. Dat het moet eruit bij hem. En daar zit iets religieus achter haast. Iets heiligs, hè? Iets heiligs, ja. Nou ja, goed, dat is gewoon de manier waarop jij het aanpakt. En dat proberen we natuurlijk weer te geven. En dat is alleen maar leuk. Heb je dan verder nog... geef je daar alleen tips over, Sjoerd? Over betekenis achterplaten? Vraag je daarna? Of draag je ook wel eens iets aan? Kijk, Horsters is niet mijn eerste taal. En ik moet eerlijk bekennen dat ik nog steeds maar de helft versta van alles wat er gezegd wordt. Dat wilde ik wel eens lastig zijn. Maar ik laat wat betreft de taal Lenny vooral zijn eigen ding doen. En probeer vooral muzikaal iets bij te brengen. Mm-hmm. Nou, je zit wel altijd exact in de hoek van wat... Ik heb nog nooit dat jij iets speelde en dat ik dacht, dit past er niet bij. Dus je vat het wel. In de muziek, ja. Hoe zat het dan met de platen, de volgende dan weer die we gaan draaien? Want dan blijf ik me dat elke keer afvragen. De Lavendelman. Ja, dat is wel een mooie, denk ik. Ik denk de Lavendelman is dan... Wat Sjoerd zei, daar zit iets religieus in, iets heiligs. In de Lavendelman zit de zin... Ik hou niet van muziek, ik geloof erin. En dat is wel iets waar ik echt achter sta. Het is zoiets iets heiligs en iets kaals en iets puurs. En zoiets ongrijpbaars. Het enige wat je kunt doen is gewoon daaraan overgeven en erin meegaan. En kijken wat dat je brengt. En de Lavendelman is dat. Nou, is dat. Dan gaan we naar luisteren in Lucas en Mijn tuinbak stond saaier op mijn rug. Ik wandel door de velden met een strohoed om mijn kin. Ik hou niet van muziek, jong, ik geloof erin. Ik drief aan met mijn vingers en de vonken vliegen paard. Kom je menk, ik zeil jouw kop stier nogal dwaas. Volg mij het deur binnen en luister naar mijn verhalen als je durft. We starten de motor op een liter mescal. We kijken even en dan zingen we wel de Lavendelman. Hey, ik ben de Lavendelman. En kom met mij naar een dag voor ons allebei. Ik ben Long John Silver en ik klim in een eik. Ik zing Milo, mijn leed verboet over rijk. En toch een schut huurt, ja jong, dat schiet ook op een rij. Gewoon nee. Mijn gezien en kribbig, natuur was zo al lang geleden kwijt. Geen wet niet meer water, in de heersblader steert. Cultuur het veel waardes, de belasting overgeert. Oh pap reed een bestelbus, een smerig Peugeot. Dat is toch al een tijdje keil. Hey, hou je benauwd, de Lavendelman. Hey, ik ben de Lavendelman. En kom met mij mee naar een dag voor ons allebei. Maar ik ben niet altijd zo geweest. Tot Jan Jacob kwam met een schip en een fles. Een doornemans borrel en een levensles.
schreef zo zacht, jouw tank schreef zo zeut. Dat soort van zijn pen ontkiemde in de geur. Lavendel ruikt geurig en de homo's beweren zien wens. Want tank schreef, zo stenk dat kost. Wie een ver als is de stier, achter ons de lavendelman. Hey, waar is de lavendelman? En heen om mee mij naar een dag voor ons allebei. Kom met mij naar een dag voor ons allebei. Kom met mij naar een dag voor ons allebei. De Lavendelman van Lenny Vullings in Lucas Nair op RTV Maastricht. Een soort Limburgse rock'n'roll nummer is het eigenlijk, hè? Ja, man. En eigenlijk ook wel meer van de rest van het album. Ik weet natuurlijk ook nog een beetje wat eraan gaat komen in de toekomst. Maar ja, je gaat steeds meer die kant op. Het is wat meer die kant op gegaan, laat ik het zo zeggen. Maar dat is geen bewuste keuze geweest. Nou, ik wil een heel dynamisch album maken. Sommige nummers zijn wat rustiger, sommige nummers zijn wat lomper. En je tapt gewoon in datgene wat het nummer wil doen. Met een band die daar heel goed op kan anticiperen. En dan ga je repeteren. En ik had eerst allemaal op akoestische gitaar. En dan leg je die demo bij de band neer. En je gaat jammen. En dan heb je in één keer een arrangement. En het is gewoon net wat het nummer vraagt. De ene keer is het zoiets als dit. Met zo'n honky-tonk pianosolootje erin. En de andere keer is het toch een wat kaler arrangement. Rustiger. Dus het is net gewoon wat je met de band ervan uit... Ja, gewoon wat je met de band eruit kunt slepen. Dat gebeurt heel erg vanzelf. Hoe zit het met jouw achtergrond in de muziekwereld, Sjoerd? Is dat meer die stijl ook al een beetje? Of is het ook iets nieuws voor jou misschien? Ja, zeker de blues wel. De blues ben ik wel echt mee opgevoed. Ja, en, ook qua gitaarspel. Ja, zeker. Dus de riffjes en de ditjes en de datjes van vader. En dat hebben Lenny en ik ook altijd wel zeker gedeeld, de blues. Dus dat sprak mij ook heel erg aan. En dat heb ik ook wel echt proberen te brengen naar dit album. Dat wilde ik ook heel graag, dat jij die blueslikjes zou doen. Dat een onderdeel kon zijn van het palet. Ja. Weet je. Ja. Dus dat is wel mooi erop gekomen, denk ik. En je was daar muzikaal ervaren mee, want hoe zit het voor jou? Het verhaal van Lenny weten we natuurlijk al een beetje van de eerste keer dat hij is aangeschoven bij Lucas Nair. Is het niet erg om dat te herhalen, Lenny, natuurlijk. Maar hoe zit het? Hoe ben jij de muziekwereld ingerold en dan zodoende natuurlijk al lang vrienden geweest met Lenny? Ja, ik heb op mijn 7e gitaar gekregen en dan ben ik ook gaan pielen en les gehad en een beetje gaan spelen. En toen heb ik Lenny op de middelbare ontmoet, toen waren we 12, 13. En toen zijn we eigenlijk vanaf dat begin onafscheidelijk samen gaan spelen. En zo is dat een beetje ontstaan. En na de middelbare school is dat voor mij een beetje verwaterd. Lenny is er heel erg in doorgegaan natuurlijk. En toen hebben we elkaar gaandeweg weer gevonden. En zodoende is het voor mij het balletje ook weer helemaal gaan rollen. Maar het is niet mijn pad geweest om bij voorbaat om de muziek in te gaan. Wat ook wel leuk is trouwens, toen Sjoerd en ik samen muziek maakten, drumde ik en was Sjoerd gitarist en zanger. Ja. Okay. En zeer verdienstelijk ook nog trouwens. Ja. En dat is dus door de tijd heen omgedraaid bijna. Ja, ik denk het. Ja. Nou, zo zie je maar weer eens hoe dat gaat natuurlijk. We hebben nog veel meer dingen om het over te hebben. Onder andere de cover van het album en nog veel meer. Ook een documentaire die nog een beetje is uitgekomen. Oh, ja. Maar eerst Billy Currington. What's on your mind when you see me pull up in your drive? Do you wanna go downtown? Maybe have a little $1 wine. Do you wanna go out to the country and maybe blow all our money on some sugar at the truck stop and some scratch-offs? See if we can get lucky. Oh, I gotta know what's going on in your beautiful mind. Baby, don't be shy. And tell me now, do I make you wanna dance real slow? Go flying down a two-lane road, find a limb to hang your clothes. Do I make you wanna let your hair down, play a little truth or dare now? Act just like you don't care now. Girl, when I come around, tell me, do I make you wanna stay up to the sun, howl at the moon? Baby, tell me the truth. Do I make you wanna karaoke in the neon light? Go to Vegas, stay up all night. See if we can find a cheap flight. Little 7, come 11, baby, roll those dice. Do I make you feel pretty? Do I make you wanna lean back, lay back and kiss me? Do you wanna roll with me to the mountain, to the beach, to a party in the city? Do you wanna take in a Broadway show? Or maybe just lay low. I gotta know now. Do I make you wanna dance real slow? Go flying down a two-lane road, find a limb to hang your clothes. Do
slow, go flying down a 2-lane road. Find a limb to hang your clothes. Out in the middle of nowhere now, but we can take it back downtown. You know I don't care now, just wanna take it there now. Do I make you wanna dance real slow? Go flying down a 2-lane road. Find a limb to hang your clothes. Do I make you wanna let your hair down? Play a little truth or dare now. Act just like you don't care now. Girl, when I come around, tell me, do I make you wanna stay up till the sun? Howl at the moon. Oh, babe, tell me, do I make you wanna stay up till the sun? Howl at the moon. Baby, tell me the truth. Do I make you wanna let your hair down? Yeah. Billy Currington, Do I Make You Wanna in Lucas on Air op RTV Maastricht. Heb je vragen aan Lenny en Sjoerd weer aan tafel? Die zijn van harte welkom via WhatsApp 06 1304 8885. Misschien nog belangrijker via Facebook, YouTube en Instagram. Want daar komen ze meteen binnen. Waar je ook mee kunt luisteren naar deze uitzending van Lucas on Air. En dan bespreken we die uiteraard graag. Ja, we gaan nog veel meer nummers draaien van Lenny. Dat is een van de vragen die binnenkomt namelijk. Nu heb ik Moerasdraak klaarstaan. Maar voordat we die gaan draaien... eerst even over de cover van het album. Want we hebben het nu al een tijdje over het productieproces van het album. De nummers die erop staan, betekenissen enzovoort. Maar de cover die spreekt me ook wel aan. Het is een soort oude Romeinse schilderij, Lenny. Hoe moet ik het zeggen? Het is een illustratie bij het boek Leaves of Grass van Walt Whitman. En de tekening is volgens mij uit 1914 uit mijn hoofd. Het is vrij recent. Wel van voor mijn tijd. Maar Leaves of Grass van Walt Whitman is een soort epische dichtbundel. En die spreekt mij heel erg aan. Het gaat heel erg over de natuur en over jouw plek daarin. En over je plek als mens en je hoofd waar dat dan zit. En de tekening is een illustratie bij een stukje over tegenstellingen in de mens. En hoe je zowel door iets meegesleept kunt worden als weerstand kunt bieden aan iets. Hoe je in 2 verschillende fases tegelijk kunt zitten. Oké. En dat vond ik heel mooi aansluiten bij het album. Dus ook omdat het een van mijn favoriete boeken is. Maar ook het idee van, ik sta hier en ik voel dat ik word meegesleurd in iets. En het voelt alsof ik in die 2 fases tegelijkertijd zit. Zowel stil en aan het observeren als volledig in de stroom meegesleurd. En daar past de hoes heel mooi bij, denk ik. Ja, nou, het is wel een heldere uitleg inderdaad van... want het valt op als je erop klikt, maar dan vraag ik me wel af van wat is er precies de betekenis erbij. Maar de illustrator heet Margaret Cook en zij heeft heel veel illustraties gemaakt bij dit boek en die zijn allemaal prachtig. Echt mooi om op te zoeken. Kijk, nou daar is dus een unieke plek van inspiratie vandaan te halen, maar dan weten we ook waar je dat vandaan hebt. Sluit dat aan op Moerasdraak. Ja, ik probeer toch een beetje bruggetjes te maken met natuur of iets dergelijks. Misschien wel een beetje, weer in het zin van mee laten slepen. Moerasdraak begon in de kern als een punknummer. Ik vond Moerasdraak, de bijnaam van Den Bosch voor de kenners. De Moerasdraak. Ik vond het een heel cool beeld. En ik wilde daar een punknummer van maken. Dat werd het niet. Maar het idee van de Moerasdraak, de onneembare vesten, werd uiteindelijk een metafoor voor een soort liefdesdriehoek misschien in het nummer. En ook dat soort gevoel van jezelf mee laten slepen in dat narratief en dan kijken waar het eindigt. En dat werd het nummer wat het is. Nou, dan gaan we daarna luisteren. Moerasdraak van Lenny Vullings dus in Lucas on Air op RTV Maastricht. En dan is hij weer, dat bluesklankje, hè? Ja. Hoort er wel lekker bij. Het schroeft tegen alt, kookt in mijn stad. Grieze golven breken heen. Ik ga je voest verwacht op een modderwad. Maar nee, ik zo goed, nee, nee. Ik ben niet wat gij doet en dat is ook niet mijn zaak. Maar alsjeblieft pas op voor de moeras te gaan. Ik zo op de sofa met zuurde droeven. De donker sap rol over elkaar. Bedeeld door de lusten
beestjes en boeven. Werd ik de prooi van Ozen. Leg uw vingers in mijn nek tot ik zoren vlinders braak. En maak mij direct blind voor de moeras te gaan. Goudgele ooien is een sprookje en zo bleek. Drakenbloed besteedt niet voor mij. Er was een tijd dat ik er van dichtbij in de ogen keek. Grijze golven bereiken heen. Ik voel zinnen in mijn nek, geen wil dat ik het vechten sta. Maar eerlijk, ik hoop al lang niet meer op mijn moeras te raak. Lenny Willings met Moerasdraak bij Lucas en op RTV Maastricht. Ja, wederom mooie bluesklanken dus erin wel. Maar daar zit het album toch wel steeds meer tegenaan. Hè? Als we dan toch een kleine genre erop moeten plakken. Zeker. Blues, rock. Wat hadden wij? Horster, rock en rommel. Rock en rommel, ja. Of rock of roll, die hadden we ook nog. Ja, zo kom je er wel eens uit inderdaad. En we hebben ook nog wat leuke beelden trouwens van wanneer je op het podium staat met de hele band om je heen. Ja, dat komt zo meteen. Ja, ik zie al naar de televisie kijken. Dat komt zo meteen als we weer een nummertje van je draaien. Maar je bent ook nog van plan om een release show te doen voor dit album. Klopt inderdaad, ja. Ja, er komt nog een fysieke uitgave van de plaat. We hebben nu alleen nog online staan. En er komt dus nog een fysieke versie op LP. En als die er is, dan gaan we daar een mooi feestje omheen bouwen. Maar dat laat nog heel even op zich wachten. Ik heb er nog geen datum op helaas. Nee, maar je hebt er wel een idee bij van hoe je dat wil aanpakken, toch? Absoluut, heel veel bier drinken. Wel achteraf, denk ik. Niet voordat je het... Dan moet je op dat moment maar even kijken. Maar een LP dus die erbij komt, ja, dat horen we toch steeds vaker. Dat mensen dat graag willen. Ja, dat is mooi. Waarom wil je dat? Ja, ik hou gewoon heel erg van vinyl en van platen. Ik vind het heel mooi dat je een visueel iets hebt dat je vast kunt houden en iets groots waar je naar kunt kijken. En de achterkant van de hoes, dus daar heb ik ook een idee bij hoe je die achterkant uit te werken. Dat je gewoon echt een mooi fysieke manifestatie hebt van hetgeen waar je voor hebt gewerkt. En dat vind ik wel heel cool. Ja, zeker. Ik krijg overigens een leuke vraag binnen van Peter. Die vraagt aan Sjoerd. Wat is de belangrijkste tip die jij aan Lenny hebt gegeven in dit hele proces? Wel een goede vraag. Ja, ik denk het ook. Maar ik denk dat Lenny vooral tips aan mij heeft gegeven in plaats van andersom. Oh ja? Nee, niet de vraag ontwijken nu. Nee. De belangrijkste tip die ik aan Lenny heb gegeven. Ik denk je stemoefeningen doen voor het optreden. Dat hij daar goed aan moet denken. Maar dat is allemaal wel goed gekomen, denk ik. Maar waarom moest dat dan? Nou ja, kan zingen. Nee, wel joh. Lenny zingt goed. Maar het is belangrijk om te onderhouden, denk ik. Hè? Je had wel een mooie tip van me. Ik vind het grappig dat je dat zelf niet zegt. Maar dat ik me niet moest laten meeslepen met dingen. Wat de rest zei, dat ik wel gewoon trouw moest blijven. En datgene wat ik zelf wil doen. En jouw stem was daar wel heel fijn in. Dus Peter, dat was voor mij de belangrijkste tip. Ja, kijk. Maar die feedback zo tijdens een productieproces, dat is toch wel belangrijk, neem ik aan. Ja. Dus, maar dat is zeker een goede tip. Een tip die ik ook wel vaker hier voorbij kom horen in de uitzending. En dat werkt ook, want daarmee haal je zelf ook meer plezier eruit om het te maken. Als je het album gaat opnemen, je wordt gewoon knettergek van je eigen muziek. En op een gegeven moment ga je elk nummer haten, dan ga je twijfelen aan jezelf. En dat is gewoon fijn als je iemand naast je staat die je heel goed kent, die gewoon zegt, doe maar gewoon. Ja. En die is een hele belangrijke taak die Sjoerd vervuld heeft. Dus bij deze. We gaan door naar de volgende plaat. Lou Bryan met One Margarita. Everybody here ain't from here, but we're here doing our thing. Letting go a little by little, sipping on a frozen drink. Tiki bars taking, pouring all weekend, clouds ain't leaking no rain. Two pieces shaking, white caps breaking, we ain't feeling no pain. It goes like one margarita, two margarita, three margarita shot. Don't worry about tomorrow, leave all your sorrow out here on the floating dock.
shot. Don't worry about tomorrow, leave all your sorrow out here on the floating dock. When that sun lays down, we'll be on our way. One more barefoot round, one more last chance to say, hey senorita, don't you think we need a Sultana Marley song? One margarita, two margarita, three margarita, we'll be gone. We'll be gone. Take it, bars taking, pouring all weekend, clouds ain't leaking no rain. Two pieces shaking, white caps are breaking, we ain't feeling no pain, feeling no pain. It goes like one margarita, two margarita, three margarita shot. Don't worry about tomorrow, leave all your sorrow out here on the floating dock. When that sun lays down, we'll be on our way. One more barefoot round, one more last chance to say, hey senorita, don't you think we need a Sultana Chesney song? One margarita, two margarita, three margarita, we'll be gone. We'll be gone. We'll be gone. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. We're in the home stretch of the hard times. We took a hard left, but we're alright. Yeah, life sure can try to put love to it, but we built this right, so nothing's ever gonna move it. When the bones are good, the rest don't matter. Yeah, the pain could peel, the glass could shatter. Let it rain, 'cause you and I remain the same. When there ain't a crack in the foundation, baby, I know when it's storm we're facing, we'll go right over while we stay put. The house don't fall when the bones are good. Call it dumb luck, but baby, you and I can't even mess it up. Though we both try, no, it don't always go the way we planned it. But the wolves came and went, and we're still standing. When the bones are good, the rest don't matter. Yeah, the pain could peel, the glass could shatter. Let it rain, 'cause you and I remain the same. When there ain't a crack in the foundation, baby, I know when it's storm we're facing, we'll go right over while we stay put. The house don't fall when the bones are good. When the bones are good. Bones are good, the rest don't really matter. They could peel the glass, the glass could shatter. Let it rain, there ain't a crack in the foundation, baby, I know when it's storm we're facing, we'll go right over while we stay put. The house don't fall when the bones are good. Ooh. Mary Morris en The Bones in Lucas On Air op RTV Maastricht. Hele bekende countryplaat dit hoor, uit 2019. Ja, je kunt natuurlijk een beetje discussiëren of het country is, maar het telt wel als country. Omdat het Mary Morris natuurlijk van oorsprong een country artiest is. Maar dit is echt helemaal kapot gestreamd in Amerika.
destijds. Dus, en nog steeds een hele goede plaat hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Wanneer wij langzamerhand naar het nieuws van 8 uur gaan. Ik hoop overigens dat jullie het nog halen. Ik hoop dat jullie de tweede uur nog blijven. Dat jullie nog halen om nog richting Utrecht te komen vandaag. Ja. Maar het zijn wat spoorproblemen. Maar jullie vinden het leuk tot nu toe? Dat is mijn andere vraag. Wij vermaken ons wel. Oké, dat scheelt in elk geval. Wat ik nog even wilde vragen, Lenny, is natuurlijk ga je nog meer live spelen. Hè? We hebben nog wat leuke nummers die je ook live kunt opvoeren. Dan wel met de mondharmonica. Dus dat gaat helemaal goed komen. Vind je het ook leuk als daar een van de nummers van op Spotify terechtkomt? Want dat doen we tegenwoordig namelijk met Lucas Nair. Oh ja, prima. En dat loopt best wel goed, namelijk. Dus dat is wel leuk. Ja, wat we tegenwoordig doen is artiesten die doen natuurlijk net zoals jij akoestische live optreden hier in de show. Dat knippen we dan los met alleen de plaat. Dus alleen het gezang van jou erbij, verder geen gepraat erbij of zo. En dat zetten we dan op Spotify en zodoende komt dat op de pagina van de artiest, maar ook op mijn pagina. En dat is een beetje een win-win, want dan komen mensen weer bij mijn show terecht. Maar natuurlijk ook horen ze een hele unieke versie van het nummer, wat op dat moment natuurlijk is opgevoerd. Maar dat loopt best wel lekker tot nu toe. Voor de mensen die daar wat meer van willen zien, kun je op Spotify gewoon naartoe gaan. Dan zie je 3 pagina's Lucas On Air. Eén daarvan is de artiestenpagina. En daar komen al die nummers op terecht. En zijn er ongeveer 4 nummers op dusver uitgekomen of zo. En als het goed is, komen er nu in elke week komen er nummers uit van het verleden artiesten die zijn aangeschoven. Nou, vet. Dus heel cool. Ja, zeker. Dus we zullen er die van jou natuurlijk ook op uploaden. Ik kan dat vanavond nog doen en dan zal het één deze tijden, want het duurt altijd wel redelijk lang tot het online komt. Dat zal vast bekend klinken inderdaad. Geen geheim. Komt dat online op Spotify, dus dat scheelt. En daarmee wil ik ook nog even de ruimte nemen voor wat huishoudelijke mededelingen van de show. Dat zal ik aan het eind van de show nog wel even doen. Maar we hebben er nu toch tijd voor. En dat is namelijk dat ik de komende 4 weken geen live Lucas On Air heb. We zetten dan wel herhalingen van de afgelopen weken erin. In podcastversie. Dus dan heb je ongeveer 40 minuten aan één stuk door het interview. En daarna de plaats van de maand, de battle enzovoort. Dus ook nog wat muziek. Maar dat komt omdat ik aankomende 4 weken op een studietrip ben naar de VS. En dus niet live hier in Maastricht kan zijn. Op 8 mei dan zijn we er weer met een uitzending van Lucas On Air, live uitzending. Zoals we het gewoon gewend zijn. Maar de komende 4 weken dus herhalingen van die podcastversie. Want dat is ook nieuw op Spotify. Dus niet alleen dat je de optredens terug kunt luisteren. Maar ook dat je de show in podcastversie terug kunt luisteren. Dus zonder muziek tussendoor. Alleen het gepraat van de betreffende gasten. In dit geval dus Sjoerd en Lenny. Die de komende 2 uur of de komende uur ook nog genoeg gaan praten tot aan 9 uur bij Lucas On Air. Maar eerst even de nieuwshighlights. Dus tot zometeen. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Het Openbaar Ministerie en de politie onderzoeken of er gisteren bij een pro-Palestina-demonstratie op de Amsterdamse Dam antisemitische uitspraken zijn gedaan. Op internetvideo's zegt een man dat het jammer is dat de Holocaust niet ooit is afgemaakt. Burgemeester Halsema noemt de uitspraken zuiver antisemitisme en zegt dat dit het recht op vreedzaam protest ondermijnt. De spreker stelt dat hij eigenlijk de Palestijnse intifada bedoelde, de 2 opstanden tegen Israël. Het is niet bekend hoe lang het onderzoek gaat duren. Er is 1 bemanningslid van het neergestorte Amerikaanse gevechtsvliegtuig in Iran gered door Amerikaanse troepen, meldt CBS News. Hij is nog in leven en krijgt nu medische behandeling. Er zaten in het F-15-toestel 2 personen, de zoekactie naar de ander loopt nog. Iran loofde al een beloning van ongeveer €52.000 uit voor het vinden van Amerikaanse piloten. Iraanse staatsmedia en presentatoren roepen alle burgers op om de piloten te vangen en daarna levend over te dragen aan de autoriteiten. De Amerikaanse president Trump wil volgend jaar $1,5 biljoen aan defensie uitgeven. Dat is een stijging van 40%. Het budget is bedoeld voor aanvulling van voorraden, uitbreiding van de marine en de bouw van het Golden Dome raketafweersysteem. Om dat allemaal te betalen stelt Trump bezuinigingen voor op huisvesting, sociale diensten, gezondheidszorg en de NASA. Het voorstel geldt voor het fiscale jaar dat in oktober begint en het hoeft niet volledig door het Amerikaanse congres te worden overgenomen. En 20 actievoerders die gisteren een gebouw hadden bezet van de Universiteit Maastricht zijn alweer vrijgelaten. Ze blijven wel nog verdacht van onder meer huisvredebreuk. De groep drong gisteren een pand binnen en werd later door de politie verwijderd. 1 persoon wordt ook verdacht van bedreiging. De universiteit maakte zich zorgen om de kwetsbare apparatuur die in het gebouw opgesteld staat. Waarom de 20 verdachten al na een dag weer zijn vrijgelaten is niet precies duidelijk gemaakt. Het weer vanavond en vannacht bewolkt met kans op regen of motregen en aan zee en in het Waddengebied mogelijk mist. Het is vannacht een graad of 8 bij een matige tot vrij krachtige westen tot zuidwestenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij.
RTV Maastricht. Dit is Lucas On Air. Yeah, this town's been telling me I've done some things I never did. Yeah, the grapevine starts with a glass of wine and you taking a sip. Every word that you're saying is another step to my reputation, and I can't take it anymore. But you've opened that door. Yeah, there's two sides to every breakup. One's a lie and one's the truth. One of them went down and one was made up, but in the end we both lose. Why can't we meet in the middle? Call it even, call it truce. If you quit telling lies about me, I won't tell the truth about you. Like how you picked a fight every time you saw me get a text. To make yourself feel better that you still talk to your ex. Yeah, you told your friends, you told your mama that I'm the root of all the drama. But we both know why this ended. Girl, I caught you red-handed. Yeah, there's two sides to every breakup. One's a lie and one's the truth. One of them went down and one was made up, but in the end we both lose. Why can't we meet in the middle? Call it even, call it truth. If you quit telling lies about me, well, I won't tell the truth about you. Yeah, I truly wish the best for you, so don't ruin the next for me. 'Cause you really don't want me to tell the truth, all for everyone to see. Yeah. That there's two sides to every breakup. One's a lie and one's the truth. One of them went down and one was made up. In the end, we both lose. Why can't we meet in the middle? Call it even, call it truth. Yeah, if you quit telling lies about me, well, I won't tell the truth about you. Tell the truth about I don't wanna tell the Truth About You in de tweede uur van Lucas On Air op RTV Maastricht. Van harte welkom terug, 5 minuten over 8. En we gaan er nog een uurtje tegenaan hier bij de show met Lucas On Air. We hebben Sjoerd en Lenny vandaag te gast. Lenny Vullings, hij schoof 2 jaar geleden al eens eerder aan bij Lucas On Air. Dat was in 2024 ongeveer. Toen nog onder de naam Bent de Krollen. Inmiddels heeft hij zichzelf toch bij zijn eigen echte naam gehouden. Lenny Vullings is dat. En in november een heel album uitgebracht wat vandaag centraal staat in deze uitzending van Lucas On Air. Tussen roem en piepschoen. Tot zover mijn Limburgs. Maar de tweede plaat wat jullie live gaan spelen, Lenny, die heet? Marie, ik zee van u af. Ik zee van u af. Nou, en als ik vraag wat is de betekenis erachter, dan is het weer... Nee, dit is heel duidelijk. Dit is Marie, ik zie van je af. Vroeger had je van die kleine krantenknipseltjes waar mensen hun romantische berichten in konden delen. Een soort van de NS-hartkloppingen avant la lettre. Ja. En er was er eentje en dat was door de 6 woorden: Marie, ik zie van je af. Dat stond in de krant en zo heeft iemand een relatie verbroken. Oké. En ik vond dat gewoon dermate hilarisch dat ik dacht van dat is in een liedje. Dus deze is niet heel diepgaand, maar wel heel komisch. Denk ik. Nou, dan zou ik zeggen het podium is voor jullie. Onze leven werd een demineur geboren. Een bekkenslaag van weerzijds verdreed. Ik heb vandaag meer geoed verkoren, waarop geleerd aan mijn hart weer elders leed. Marie, het is toch niet gemeen als ik zeg hetgeen ik gebakken log is. Ik zou het willen zingen in een goed refrein en toch niet mee dat ze eens wat opgenoeg is. En meer gesteerd in de krant, meer gesteerd in de krant, gelest meer in de krant. Oh, maar
Marie. Ik zei van waar. Marie. Ik zei van waar. Ik huppel op een grindpad in de herfstzon. Jaag mijn Ducati langs de waterrand. Ik snoef aan een bakfiets vol espresso. Ik kan ratentrap een gaat in de gipswand. Marie, oh moeder is geen dame. Zij zoekt er Theo een gin en tonic glaas. Mij overdenk ik nog aan jullie samen. En dan wikte ik in Madagaskar was. En ik woon in Madagaskar. Ik woon in Madagaskar. Ik woon in Madagaskar. Oh Marie. Ik zei van waar. Yo Marie. Ik zei van waar. Yo Marie. Ik zei van waar. Yo Marie. Ik zei van waar. Beste Marie, ik ben een Duitse herder. Sorry. En geef maar voor mij de poedelprijs. Ik heb een vriendin en ik zweer er ooit te trouwen op het water van Parijs. Maar Marie, laat ons de scène scheppen. O relatie staat en zeg mij niet zoveel. Ik pluk voor de champignons bij kuppen. Dus wat gelest, ik ben klaar met flauwekul. Met de groeten van een alde gek. De groeten van een alde gek. De groeten van een alde gek. Oh, oh Marie. Ik zei van de waar. Yo Marie. Ik zei van de waar. Marie. Ik zei van de waar. Marie. Ik zei van de waar. Mag de eerlijkheid gezegd worden of die wel eens beter heb gespeeld? Het klonk hartstikke goed hoor, daar heb je geen enkele zorgen over te maken. Zeker klonk dat tof. En er komt nog veel meer optredens aan van Lenny. Eerst Morgan Wallen, Florida Georgia Line en Up Down in de Kosten. It's Friday after 5. I got here just in time. Went ahead and with a line before I went and lost my mind. And I ain't been here long, but the bobbers in the pond going up, down, up, down, up, down. Tonight we're gonna raise a whole lot more than Kane, 'cause there's money in the bank and tomorrow's Saturday. So if they pass that fifth, the jack this way, I turn it up, down, up, down, up, down. We're just holding it down here in BFE, still rolling around with a bar CD. Free bird, 5 minutes deep, head bobbing up, down, up, down, up, down. We got what we got, we don't need the rest. Can turn this parking lot into a party with a nice chest and some cold beer, man. We live it up, down, we live it up, down. Here. What you know about it, T-Up? What up, baby? Yeah, the girls, they hit the spot. Even hotter when it's hot. If you came by her a yacht, but still proud of what you got. 'Cause when the day is done, redneck is from the sun. Going up, down, up, down, up, down. We're just holding it down here in BFE. Still rolling around with a bar CD. Free bird, 5 minutes deep. Head bobbing up, down, up, down, up, down. We got what we got, we don't need the rest. Can
camp this way, I'll turn it up, down, up, down, up, down. We're just holding it down here in BFE, still rolling around with a burnt CD. Free bird, 5 minutes deep, head bobbing up, down, up, down, up, down. We got what we got, we don't need the rest. Can turn this parking lot into a party with a nice chest dance, some cold beer, man. We live it up, down, we live it up, down, yeah. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. Yeah, I was just hanging out, some little West Coast town. Found a bar out by the sand, so I made my way in. First thing that caught my eye, like nothing I ever seen. Sunburned auburn hair, a California dream. Yeah, she was shaking them hips to some old Motown song. I couldn't say a thing, so I sang along. She was a hot egg on the dance floor. Yeah, she moving through my mind. I gotta know her name, and I got to see her again. She's got me wondering, yeah, I'm just wondering where she is, where she is, where she is tonight. Where she is, where she is, where she is tonight. Yeah. So I just hung around this little West Coast town. I drop by every night, I stay to closing time. My little mystery, that girl's killing me. So I put on this song just to sing along. She was a hot egg on the dance floor. Yeah, she moving through my mind. I gotta know her name, and I got to see her again. She's got me wondering, yeah, I'm just wondering where she is, where she is, where she is tonight. Where she is, where she is, where she is tonight. She's got me mesmerized. She's all I'm thinking about, all I think about, think about, think about. So I'm right here, right now, humming this little song. If I could say a thing, I'd want you to know you were a hot egg on the dance floor. Hot egg on the dance floor. Yeah, you're moving through my mind. Oh, I got to know your name, I gotta see you again. And if you're listening, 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 where you at, where you at, where you at tonight? Where you at, where you at, where you at tonight? Girl, I'm hanging around this little town. Yeah, just looking for you, baby. Where you at, where you at, where you Misschien wel de meest gestreamde plaat van John Party. Hard Egg on the Dance Floor in Lucas on Air. We gaan door naar de battle. Het is inmiddels al een kwart overal geweest. En dat betekent dus dat het hoog tijd is voor de song. Het is de plaat van de maand en daarna de battle. Eerst hebben we nog de plaat van de maand en daarna de battle. Maar dat is altijd een wekelijks onderdeel van de show. En daarbij komen we toch ook al wat andere genres tegen van die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas on Air. Onder andere Endeavour kende jij. Ja, zeker. Lenny, dat is wat heavy metal band eigenlijk. Is inmiddels ook een nieuwe maand, dus het is ook een nieuwe plaat van de maand. We hebben 3 april 2026 en dus hebben we een nieuwe plaat van de maand. En Bad Rap van Ammo, de hele heftige rockband die laatste gast is geweest, of eerder gezegd een rapcore metal band die laatste gast is geweest, die zijn deze maand plaats van de maand. Dus we gaan er flink tegenaan nu. Lekker man. En dat is wel het echte extremere, maar ook het betere werk. En ik heb het heel erg leuk gevonden om ook hun verhaal te horen een paar weken geleden.
Maar jij, Lenny, we wisten toen al van je dat je redelijk betrokken was bij Poppodium Tivoli Vredenburg. Waar je inmiddels ook natuurlijk naartoe verhuisd bent. De regio dan. Maar nu ben je daar ook echt... je hebt jezelf er een beetje opgewerkt, om het te zeggen, toch? Ja, ik begon daar gewoon achter de bar en in de garderobe. En inmiddels ben ik ook leidinggevend op de vloer daar, ja. Dus in de notendop, wat doe je er allemaal? Heel veel rondjes lopen. Echt heel veel rondjes lopen. En probeer het team wat daar staat te coachen. Om te zorgen dat als een bezoeker binnenkomt, ze volledig in de watten worden gelegd door alle hospitality medewerkers. En ik zorg ervoor dat dat zo soepel mogelijk verloopt. Ja. En dat van ontvangst tot afscheid alle bezoekers een hele fijne avond krijgen vanuit hospitality. En dan lijkt het me dat je toch heel veel verschillende genres ook tegenkomt. Ja, ik zei, we hadden het er al even kort over voordat we begonnen. Als ik een week werk, dan kan ik... als ik deze week zou werken, dan kun je de Matthäus Passion zien. Dan kun je de ziekste metal zien. En dansnachten met housefeesten, weet je. Het totale spectrum van de muziek komt daar voorbij. En ook de kennis- en debatdingen en educatiedingen. Laatst was er een kinderproductie, een jazz-kinderproductie die ik heb gewerkt. Dus je ziet echt alles voorbij komen. En dat is heel... inspirerende omgeving om te werken. Maar ja, daar moet je ook voor openstaan natuurlijk. Hè? En dat ben je dus ook. Hè? Want... Ja, zeker. Voor alles wat dat betreft. Ja. Nou, dan dat is alleen maar goed. Want dan gaan we dat eens op de proef stellen. Met deze plaat van de maand. Maar dat is alleen maar goed natuurlijk. Want Ammo, de plaat van de maand die zij gekozen hebben, dat is Bad Rap. Maar het verhaal achter de plaat en ook hun verhaal achter hun band. Heel erg leuk om te weten te komen. En vandaag dus zij een april plaat van de maand bij Lucas On Air. Lucas On Air. Yo, dit is Bas, a.k.a. MC Bad van Ammo. Met groot plezier kan ik verkondigen dat deze maand Bad Rap plaat van de maand is bij Lucas On Air. Veel luisterplezier gewenst en tot op een van onze shows. Nou, geheel aansluitelijk op Bad Rap van Ammo gaan we nu door naar de plaat van de maand. Want dat is natuurlijk die filler die erbij hoort. Dat heeft ook wel van dat soort klanken. Maar daarop toch nog even op aanhakende, Lenny. Want jij werkt dus bij Tivoli Vredenburg. Komt ook wel vaker van dit soort genres tegen. Maar je zegt dat je daar juist graag mee werkt dan eigenlijk. Klopt, want de bezoekers zijn de grootste schatjes die je gaat meemaken daar. Dus echt, hoe heftiger de muziek wordt, hoe liever de mensen worden. En dat is... gewoon ontzettend leuk om mee te werken, want het zijn schatjes. Ja, ik kan het beamen. In de zin van, ik vond het ook een hele leuke uitzending met Ammo en de bandleden hier. En ze waren ook hartstikke aardig. Maar dit is eigenlijk wel een grappig fenomeen dan, toch? Ja.
keiveel bier drinken, 0 gezeik en gewoon echt heel lief. Ja, en veel naar elkaar omkijken zie je ook altijd wel. Zeker in de moshpits als er iets gebeurt. Als iemand omvalt, meteen stoppen, omhoog hijsen. Weet je, er zijn genoeg plekken waar dat niet gebeurt. Ja. En, soorten muziek. Ja. Nee, absoluut. Het is echt pushlief. Mooi onderdeel van de muziekwereld. En nu geef jij aan, Short, dat je ook wel een beetje van dit soort muziek bent. Ja, wel een beetje opgegroeid met de metal. Meer met de punk, denk ik. Dat is meer punk en blues. Dat is misschien een aparte combinatie. Maar dat is wel ook wat ik vanuit de gitaarles heb meegekregen. Ik heb les gehad van mijn neef. En ik heb vooral zijn genres toen overgenomen. En daar kwam heel veel Rage Against the Machine in terug. En dat vind je hier ook wel een beetje in terug. Ja? Dus vind ik vet. Ja. Nou, alleen maar leuk om te horen dat jullie dus zelf dit soort muziek maken die we 2 uur... Deze 2 uur centraal staan, maar dat we dus ook alleen maar waardering kunnen hebben voor dit soort muziek. En dat is precies waar Lucas Nair over gaat in mijn ogen. Dus dat is alleen maar goed natuurlijk om alle Limburgse genres in het zonnetje te zetten. Dat doen we ook bij de battle, want daar gaan we ons nu op focussen. En daar hebben we een iets andere battle dan normaal gesproken. Normaal gesproken focussen we dan wat nummers of wat artiesten die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nair. In dit geval is dat ook alweer zo, alleen hebben we wel 2 aparte invalshoeken. 2 platen die eigenlijk wel speciale aandacht verdienen om 2 hele speciale redenen. We hebben Tigless met Leben das Leben klaarstaan en dat heb ik gekozen omdat ik onlangs een berichtje kreeg van Thijs van Tigless dat een van hun bandleden onlangs is overleden. En om hun een hart onder de riem te steken wilden we even deze, zeer toepasselijke plaat in dat geval dan Leben das Leben toedragen. En in de zin van, dat is ook een beetje de boodschap die ze toen al hadden bij die plaat toen ze hier te gast waren, Lucas en Air. Daar tegenover staat Together We Shine. Dat is een samenwerking van basisschoolkinderen in Limburg. Maar dat is onder andere begeleid door Eddie. Eddie van Search Party, die voor Snuk werkt in Zuid-Limburg. En hij heeft dat onder andere mee aangewerkt en vroeg me natuurlijk om die platen te draaien, om daar aandacht aan te besteden. Nou, daar geven we natuurlijk ook graag gehoor aan hier in Lucas en Air. Dus dat zijn de 2 platen die deze week tegenover elkaar staan in de battle. De rest blijft allemaal hetzelfde, want welke van deze 2 wil je nou volgende week in de playlist horen? Elk om hun speciale reden natuurlijk. Dat kun je dan op Facebook, YouTube en Instagram achterlaten. We beginnen met Tigless, Leben das Leben en daarna dus Together We Shine. Hoffnung und Glauben für jetzt und für
Lucas on Air. Lucas Le Jeune. On my needs, knows what I need, not just anybody. Here we are, we're here to join you. So come on, let's do this together. Let the music play, 'cause here's where we stay. Let's make a party all night and day. And we know now. Yeah, we know now. Together we shine. Together we shine. Together we shine. Together we shine. Well, I'm sitting in my room in the early afternoon. I got no friends, don't know what to do. I just play some games, Manta told me to. Now I lose control and I'm helpless too. Scanning starting by, what happened to us said? Oh, this is not okay, look who you have become. That's why I feel ashamed. I can look them in the eyes. This is a cry for help. Won't you be my guide? 'Cause I am alone, I'm on my own. I need somebody who fills all my needs, knows what I need, not just anybody. here we are, we're here to join you. So come on, let's do this together. Let the music play, 'cause here's where we stay. Let's make a party all night and day. And we know now. Yeah, we know now. Together we shine. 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 Together we Dat is in de battle en in de tussentijd heeft Lenny zijn gitaar er weer bijgepakt. Oerknal Blues gaat hij spelen. Het podium is voor jou, Lenny. Oké, over Gates. Komt er vanaf af. Oerknal Blues. Janneke, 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 er zit geweld in uw plan. Mop ik weer er gans misselijk van, maar het klinkt niet verkeerd. Ze danste heftig en ze smieten Sam op de vloer. Maar dat rotjoch glibbert er toch weer vandoor. Dat is hij nooit verleerd. En een krumeltiet staat mij woedend aan. En een kurketiet kijkt mij dreigend aan. Nou, er hangt joeks in de kamer en de jen is in de voegen getraaid. En de Foxtrot mensen hebben 90 randjes gedraaid. Oh, zoepen. En de log
Het tintelt wie kasses op mijn tong. En Janneke trekt een geweerrouter naar Japan. En zij begint te lopen. En een krummeltiet staat mij woedend aan. En een kurkelketiet kijkt mij dreigend aan. Nou. Spring op de wagen, we gaan door op een roes. En ik ga niet meer terug, ik heb de oerknalblues. Sam, ik zie wonden, de kel zit vol met heid bloot. Hij zit op de blauw van waar de pil van Cupido zoot. Nee, hij kent geen flair. Janneke flasht mee de brand, nee, het tattoo op haar rug. Het is Bobby aan schoepen op een nijlpaard onder de smaalbrug. En daar bleef me hem ver nou. Spring op de wagen, we gaan door op een roes. En ik ga niet meer terug, ik heb de oerknalblues. Spee op de ramen, we gaan door op een roes. En ik ga niet meer terug, ik heb de oerknalblues. Sam rekt zich goed en ik heft mee de vacuümhand. Ik knip in zijn vingers en ik ben bij de schub beland. En ik zie gans woezie. En even later ruikt de groene heuvel naar voor. Daar komt de monstertrekker met Janneke achter het stuur. En zij tikt op een loezie. Spring op de wagen, we gaan door op een roes. En ik ga niet meer terug, ik heb de oerknalblues. Spee op de ramen, we gaan door op een roes. En ik ga niet meer terug, ik heb de oerknalblues. Kijk, daarmee mooie optredens gehad van Lenny hier in de show. Maar we hebben nog een half uurtje te gaan met nog allerlei dingen te bespreken. Maar eerst even de winnaar van de vorige week van de battle. Ik ben niet gekomen op de wereld om een onderdeel te worden van iets wat er al is, van iets wat al bestaat, maar van iets wat er nog mist. Van iets wat nog moet komen, maar wat niemand toen nog wist. Ik heb mijn zinnen gezet op nieuwe zinnen verzinnen die met dubbelzinnige zinnen beginnen. Ik was al binnen, niet eens van de kaart, maar volledig bij zinnen. Kabbel jou, kabbel mij, what the fuck kabbel jij nou tegen mij? Met je Gucci en je obesitas, window shoppen omdat niks je past. Ik ben niet gek, maar gekwetst, zoveel gezwetst van een tolk die zijn vak niet verstaat. Of een schipper die aan lage wal is geraakt en aan mijn lippen staat het water hoog. En iedereen die liegt, zelfs mijn psycholoog. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het bos de boom niet meer. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het bos de boom niet meer. En de straten maken, draag een steentje bij. Werken aan de weg, dat is niks voor mij. Ik ben die aardappelboer die in de puree zit. Slechte oogst omdat het even niet mee zit. En mijn nicht solliciteert op een nevenfunctie. Zo zinloos als een zin zonder interpunctie. Maar jij bent het brood, zij is de kaas. Jan fucking O en zijn maten zijn de baas. En de brandweer is de brandweer. Ik ben uitgeblust,
20 uur slapen nog niet uitgerust, totdat ze mij weer kust. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het bos de boom niet meer. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het bos de boom niet meer. Nieuwste plaat van Jan O en de overige bandleden. Die stond vorige week in de battle en die heette Dubbelzinnige Zinnen. En zij hebben gewonnen. En staan deze week dus weer in de playlist. Gaan we nog een plaat draaien van Lenny? Dat gaat zeker nog gebeuren. Maar eerst wil ik het nog even hebben over de documentaire nog die is gemaakt. Ja. Over jou, maar ook over het productieproces van het hele album natuurlijk enzovoort. Natuurlijk, ik heb hem wel bekeken, maar misschien de gemiddelde luisteraar niet. Zou je ons willen meenemen? Er is dus een serie, documentaire serie gemaakt. Een 3-delige docu-serie door Omroep Horst aan de Maas. En eigenlijk, Hans, onze drummer, is een heel bedrijvig individu. Die heel is van het projecten aanpakken. En hij zei eigenlijk meteen al, hoe vet is het als we zo'n project instappen waar we allemaal niet weten wat er gaat gebeuren, hoe die plaats gaat ontwikkelen, als dat getrackt wordt. Dus toen is Hans, en via mij een beetje, ik heb er eigenlijk heel weinig mee van doen gehad, die docu op gaan zetten. Mm-hmm. En dus Omroep Horst aan de Maas is 3 keer langs geweest. 1 keer bij een repetitie, 1 keer bij een optreden, want we deden een paar try-out shows, en bij 1 opnamedag. Dus het zijn 3 aspecten van het hele proces van Tussenroem en Piepschoen die gevolgd is door Omroep Horst aan de Maas. Ja. En dat is cool. Was het, als je er nu op terugkijkt, ben je er tevreden over voor het documentaire? Hebben ze erin gedaan wat je erin wilde hebben? Heb ik het laatste deel even gezien? Dan weet ik het niet eens. Volgens mij heb ik het laatste deel niet eens gekeken. Nee, ik vond het heel cool. En dat zette me ook wel aan het denken. Om toch de progressie een beetje mee te pakken. En ik weet ook al dat een paar mensen het gezien hebben. Dat mijn oude tante, mijn moeder in één keer appte. Ik heb Lenny op de tv gezien. En dat is ook wel schattig. Nee, ik vind het cool. Ik vind het heel gaaf dat dit gedaan is. En misschien moet ik het even een keer aan terugkijken. Ja, en het is natuurlijk ook een documentaire. Is toch een bepaalde boodschap meegeven. Een bepaalde kennis overdragen. Dat een kijker vervolgens meer weet over dat onderwerp. Wat was dan daar precies de clue in, zeg maar, over de hele documentaire serie heen? Als in de rode draad van de docu-serie. Ik denk dat het een beetje hetzelfde als de plaat. Want zij volgden gewoon ons traject. En wij stapten hierin niet wetende waar het ons heen zou brengen, behalve dat we het gingen doen. En die plaat rolt toch wel uit en het wordt wat het wordt. En die docu laat dat wel mooi zien, denk ik. Dat we in de repetitieruimte zitten en een beetje aan het coördineren zijn. Waar gaat het heen? En dan een show, hoe we dat aanvliegen. En dan uiteindelijk ook het opnameproces zelf en de uitdagingen die dan komen. Maar vooral, het brengt ons waar het ons heen brengt. En dat is dan waar het moet zijn. Ja, zeker. En het was in ieder geval een hele interessante documentaire serie om te kijken. En staat natuurlijk gewoon online als je Lenny Vullings intypt op YouTube. Kom je daar vanzelf bij uit. Nog ongeveer een kwartiertje te gaan. Eerst nog Jordan Davis. I ain't heard you laugh like that in a long time. I wonder if it stopped this world like it did mine just now. I see you sipping white wine instead of whiskey. But does he want you to be just a little more city? Well, I'm sorry if I'm overstepping boundaries I don't mean to be. But I just got to tell you how I feel. If he ever singles you up, if he's ever stupid enough, I'ma be the first one calling you baby. If he ain't holding you tight, if he ain't treating you right, I'ma be the first one calling him crazy. Cause girl, it's just a matter of time until you find that the right guy staring you back into your eyes right now. No rush, but if he ever singles you up, he hasn't even looked your way since you walked in. But I can't help it that I can't take my eyes off of you. Your favorite song just came on and me and you were singing along. And he don't even know a single word. If he ever singles you up, if he's ever stupid enough, I'ma be the first one calling you baby. If he ain't holding you tight, if he ain't treating you right, I'ma be the first one calling him crazy. Cause girl, it's just a matter of time until you find that the right guy
stepping boundaries I don't mean to be, but I've just got to tell you how I feel. If he ever singles you up, if he's ever stupid enough, I'ma be the first one calling you baby. If he ain't holding you tight, if he ain't treating you right, I'ma be the first one calling him crazy. Cause girl, it's just a matter of time until you find that the right guy staring you back into your eyes right now. No rush, but if he ever singles you up, Jordan Davis singles you up in Lucas Neer op RTV Maastricht. We gaan nog een plaat draaien van Lenny. In mijn beste Limburgs pas schoot op onszelf. Ja, prima. Nou, ik kom er gewoon redelijk in de buurt. Hè? Dat scheelt. Onder andere natuurlijk van dat album Tussen de Roem en Piepschoen. Het is 10 nummers die erop hebben gestaan. We komen er aardig doorheen, moet ik zeggen. Er staan natuurlijk behoorlijk wat nummers op. En even kijken, er staat ook één hele lange op. Dat is nummer 9. Die duurt ongeveer 10 minuten lang. Ja, klopt. Die bespaar ik voor de zender als je het niet erg vindt. Nee. Maar ik vind het wel leuk om even te bespreken van waarom een nummer van 10 minuten erop. Ik begon nooit aan vuurwerk. En het zijn zoveel perspectieven die daar voorbij komen. Het zijn heel veel vignettes van die kleine verhaaltjes achter elkaar. Je laat allemaal een ander perspectief zien. En het was gewoon nog niet klaar. En op een gegeven moment was het dat wel. En dan duurde het 10 minuten. En daar kun je niks aan doen. Dat is wat het nummer wil. En dan heb je het maar goed te doen, denk ik. Dan is het gewoon zo. Ja, het is wel een stijl, toch? Ja, vuurwerk kwam echt bij de tekst als eerste, zeg maar. Ja. Toch niet per se de muziek, maar nee, gewoon de tekst. Nee, het was echt de tekst. En daar heb ik de muziek op aangepast. Ja. Maar dan heb je dus een tekst van hoe lang? Want ik weet dat er best wel veel tekst in voorkomt. Logisch, ik heb hem uiteindelijk uitgetypt. En volgens mij had dat 3 of 4 kantjes. Ja. Zo. Ja, dat is wel meer dan een gemiddeld nummer. Ja, ook voor ons. Maar dat is dus ook wat Sjoerd dan beschrijft. Een beetje anders dan met de andere nummers. Dus hier kan de tekst eerst... Nou, het is meestal... Het is bij mij meestal dat tekst eerst komt. Okay. Of in ieder geval de conceptie van een tekst is 1. Iets wat iets aansnijdt, iets wat me prikkelt. En dan probeer ik daar iets van te maken. En vaak is dat dan een refreintje of een zin. En die krijgt vanzelf een melodie. En dan krijgt hij een toonsoort. En dan ga je een beetje pielen. Maar het is meestal wel een textueel iets wat me prikkelt om een nummer uit te werken. Ja. En dan kom je er onder andere dus op uit. Onder andere ook deze plaat dus. Pas schoot op uzelf. Doe dat ook vooral. We hebben nog 13 minuten te gaan ongeveer in deze uitzending van Lucas Neer. Met een plaat van Lenny Vulix dus. En nou dan is het later. Wie hard reist het water verhoog. Ik kan het niet laten, het blijft onbesproken. Dit bankske spreekt stilte voor ons. Ik zie het zo nog veel mee. De schaaf wond op ook nee, toen gij op de straat viel. Kom deel met mij de dag en we dijden hem door de helft. Kom deel met mij de dag en we dijden hem door de helft. Pas goed op boze. En nou, pas goed op boze. Kom daar met mij de dag
zo boos af. Dit alweer al wat rustiger plaatje. Zo komen we het paasweekend steeds dichterbij. Daar kijkt natuurlijk iedereen wel naar uit. Maar ook wel een van de wat rustige nummers van het album, hè? Heb ik het idee. Ja. Hebben we tijd om even wat te vertellen hoe dat arrangement is ontstaan? Tuurlijk. Met de band? Ja. Want dit vond ik zo cool. Want ik had al die nummers gewoon op akoestische gitaar. Een beetje een soort skelet van het nummer. Dit is het. Laten we het aankleden. En dan heb je gewoon 5 of 4 andere muzikanten om je heen met totaal andere invloeden. En Hans, de drummer, begint gewoon die beat te doen. Die het hele nummer doorgaat. Totaal niet gedacht dat het zo zou klinken. En Gerard, de bassist, kijkt hem aan. Fields of Gold van Sting. Ja, ik heb niks met Sting. Maar ze kijken elkaar aan. Ja, dat is hem. En zij leggen dat tapijtje neer. En Duncan, de toetsenist, er iets heel moois over. En ik had nooit gedacht dat er een Sting geïnspireerd arrangement op zou passen. Maar dat is dus de lol van in een band werken. Dat je iets neerlegt en je krijgt zoveel terug van de rest. Ja. En daar dan stuit je een beetje over elkaar heen. En zo heb je in één keer een arrangement wat voor iedereen klikt en klopt. En dan uit een invalshoek die je zelf niet had kunnen bedenken. Ja, nou dat is wel echt de volgende stap die je hebt gezet met je muziek. Ja, zeker. Maar het is, wat wordt het? En dan is dat wat het wordt. Dat is gewoon echt iets heel moois. Ik ben heel blij met hoe het op de plaats staat. In de tussentijd keken we naar wat beelden van dat jullie op het podium stonden als band. Ja. Dan had je ook een hele mooie gitaar, ook zo'n blues en rock'n'roll gitaar. Die natuurlijk opvalt bij de rest van het album. Maar het was niet de plaat die jullie speelden. Maar ik had het meer afgespeeld als illustratie. Voor, om te zien hoe Lenny Vullings in zijn totaal op het podium natuurlijk eruit ziet. En dat is natuurlijk wel gaaf. Gaat dat nog gebeuren de komende tijd? Vraag ik me af. Ondanks die release show natuurlijk, die wel nog gepland staat. Maar los daarvan? Nou, moeten we even kijken. Is die ambitie er? Ja, zeker is die ambitie er. Het is even, we willen die plaat fysiek maken en dan een release show doen. En dan... We hadden ook met elkaar afgesproken, we doen dit voor deze plaat en dan kijken we verder. En we zijn nog niet helemaal klaar met het hele ritje. En dan maken we nieuwe plannen en dan zien we wel. Ja. Ik wil heel graag weer de bühne op met band. We gaan even zien hoe het valt. Wel graag, ik zou het heel leuk vinden. Same. Nou ja, jij hebt goede contacten bij Tivoli Vredenburg natuurlijk, dat scheelt. Maar wie weet natuurlijk. Maar dat is alleen maar goed om te volgen. En zodra dat natuurlijk allemaal naar buiten komt, dan houden we dat in de gaten. En we zijn natuurlijk heel benieuwd naar die release show. Daar natuurlijk nog wat meer over. Zometeen nog. We gaan langzamerhand richting het einde van deze show. Heb je een laatste vraag voor de heren aan tafel? Dan moet je snel zijn. Stuur het vooral door 06 1304 885 of via Facebook, YouTube en Instagram. Gaan wij nu naar Post Malone. Baby, I don't have the heart to break yours. Get in trouble rolling on the back of a pale white horse. You're so sweet and trying to leave a star, slamming a revolving door. Baby, I don't have the heart to break yours. I should be calling it quits instead of calling you up. We should be making some plans instead of making love. We're playing chicken with enough is enough. Baby, I don't have the heart to break yours. Get in trouble rolling on the back of a pale white horse. You're so sweet and trying to leave his heart, slamming a revolving door.
floor. Baby, I don't have the heart to break yours. Baby, I don't have the heart to break yours. Je luistert naar Lucas On Air. Mama, I'm calling. I've got some news. Don't you tell Daddy, he'll blow a fuse. Don't worry, I'm doing okay. I know you raised me to know right from wrong. It ain't what you think, and I'm still writing songs. Just never thought I'd see the day. I've never felt this way. I met somebody, and he's got blue eyes. He opens the door, and he don't make me cry. He ain't from where we're from, but he feels like home. Yeah, he's got me doing things I've never done. In Georgia, they call it a sin. I'm wearing Tennessee orange for him. Took me to Knoxville last Saturday, and I wore the hat on his dash to the game. Sure was in Athens, but I fell for him under those neon lights. I met somebody, and he's got blue eyes. He opens the door, and he don't make me cry. He ain't from where we're from, but he feels like home. Yeah, he's got me doing things I've never done. In Georgia, they call it a sin. I'm wearing Tennessee orange for him. Mama, forgive me, I came alive. Hell, I'm learning the words to Old Rocky Top. And he's got a smile that makes me forget I've always looked better in red. But I met somebody, and he's got blue eyes. He opens the door, and he don't make me cry. He ain't from where we're from, but he feels like home. Yeah, he's got me doing things I've never done. I met somebody, and he's got blue eyes. He opens the door, and he don't make me cry. He ain't from where we're from, but he feels like home. Yeah, he's got me doing things I've never done. In Georgia, they call it a sin, and I still want the dogs to win. But I'm wearing Tennessee orange for him. Mega Maroney en Tennessee Orange sluit deze uitzending van Lucas On Air alweer af. Tennessee orange for him. Hartelijk dank voor het luisteren, hartelijk dank voor jullie komst. Lenny en Sjoerd, leuk dat jullie er waren. En een hele goede terugreis. Ja, dankjewel. Want er zijn nog wat spoorproblemen, dus ik hoop dat jullie op tijd thuiskomen. Of jullie überhaupt thuiskomen. Ik wel. Lenny wordt een verhaaltje, denk ik. We gaan het zien. Jammer dat de rail catering weg is. Voor nu, de korte vraag nog, Lenny. Hoeveel nummers liggen er nog op de plank? Waar ben je nog allemaal aan het werken? Er ligt best veel op de plank. Ik heb een dichtbundel in Horster dialect die in de laatste fase zit. En nieuwe muziek komt er ook aan. Ik heb al nieuwe nummers liggen en ik ben aan het kijken hoe ik die wil opnemen. En ja, er zit heel veel in het vat. Nou, als dus die nummers... we blijven bezig. Als die nummers er zijn, dan stuur ze vooral door. Hè? Dan kunnen we die nog natuurlijk draaien. En Lucas Nair dan wel in de plaats van de Man of the Battle enzovoort. Dus dat komt helemaal goed. Voor nu wil ik jullie een hele fijne terugreis wensen. Wil ik de mensen thuis bedanken voor het kijken en luisteren naar Lucas Nair. Blijf dat ook vooral doen de komende 4 weken. Ondanks dat ik dan niet live ben.
zenden we wel herhalingen in podcastvorm uit van de uitzendingen van de afgelopen paar weken. Dus heb je de afgelopen paar weken een uitzending gemist, dan komen die dus in de komende 4 weken nog voorbij, elk in het uur. En op 8 mei, dan zijn we weer live met Lucas Nair, dan weer een nieuwe band te gast. Dus dan hebben we weer een leuke uitzending. Dus voor nu een hele fijne Pasen en tot 8 mei en tot de volgende week. Doei doei! Vanuit